Na 10 seizoenen televisie En actie! is het tijd om het beeldscherm te verruilen voor het theater. VPRO en Miscellaneous Experts presenteren Proefkeuken, de theatershow. Met nog meer actie, verwondering, uitvindingen. Maar bovenal vriendschap en plezier. Pieter Hulst, Willem Voogd en een aardappel komen naar je toe. Dus dat belooft wat te worden, denk ik zo. Tot